eens. Kom maar. Kom maar. Ah. Oh, jongen. Wist u dat? Wist u dat? Ah, jongen. Max is een Mechelse herder van 10 hier. En Max had hier altijd dienst als terreinhond. Het probleem is dat ons bedrijf verhoort en daar past Max net meer in. Dus wij zien eigenlijk een oorplakje van Max. Ja, werd er prot aandacht krijgt. Een nijonderkomst zie ik weer voor hem, ja, inderdaad. En wat is jouw boon met Max? Wij hebben Max ooit uit de asiel hellen. Daar weer direct binnenkwam. En ja, het is eigenlijk mijn hond hier op terrein. Alleen ik ga het nou voort. En waarom is het zo dreig om een plakje voor Max te vinden? Max is 10 jaar oud. En de meesten zitten net met de wacht op mijn hond van 10 jaar oud. Tuurlijk, God met het hart. Ja, een hartstikke mooi beestje. Levendig. Doet wat je zegt. Dus het is, ja, het spijt me verschrikkelijk, maar het is net anders. Kom eens, Max. Ah, goed zo. Goed zo. Goed zo. En wat zou nou een goed naai plakje wezen voor Max? Het mooiste plakje is dat er prot aandacht krijgt. En dat er wat ruimte had. En als hij aandacht krijgt en het vertrouwen had, dan doet er alles voor je. Ja, want ik zou zeggen, ik bedoel, als er hier een bedrijf het terrein bewaakt, ja, dan is het een waakhond. Kun je hier wel samen in de hoes nemen, denk ik dan. Ja, hij is meer terreinhond. Hij is net een aanrechte waakhond. Dus hij is wel heel sociaal. En hij kan, maar ja, hij is zo'n hier boeten door. Dus hij is wend een boeten te wijzen. Waarom neem je hem zelf niet bij? Ik ga zelf een hond van over leren. En om deze er weer bij te zetten, ik weet net. Goed zo. Is je mooi blijven, hè? Is je mooi blijven? Ja, en dan doe je even een beroep op u, een beroep op heer. Blijven, hè? Wat zou je in meesting tussen zeggen willen? Nou, er zijn meesten binnen die zeggen van wij willen graag nog een mooie hond hebben, een levendige hond. Waaks. Nou, dan mag je deze hond hebben. Hij moet een mooi plekje hebben, waar hij in de laatste jaren nog wat terugbrengen kan, waar er een soort aandacht krijgt en waar er wat ruimte om hem heen had. En het is net een hond weer een maar rennen moeten, maar dat wilde net meer. Nou ja, we hopen dat de mensen reageren en als ze contact met u zien en we hebben een plakje voor, dan laten we het jou weten. Nou, dat zou super wezen. Ja, dat zou heel geweldig wezen. Goed zo, kom maar. Kom in ook. Keurig. Ja, goedemorgen, u spreekt met Alex Cornet. Hoi. Ik bel even over het volgende. Wij hebben hier een pinapparaat staan van jullie. En deze proberen wij nu aan te sluiten op de telefoonlijn. We zijn druk aan met de voorbereiding voor uw winkel. De puntjes even op i zetten. We moeten de pin en de kassa nog installeren, we moeten de dozen ook nog opruimen. Als je de schap nog even krijgt, dan zetten we alle prijskaartjes er nog even op. Dan een Ivermon, onze winkelproject Outlet in Snits. Ik ben Alex Cornet, ik ben verkoper van het bedrijf. Ik ben Sjoerd Kaper en ik ben van de Inkeep. Oei, ik ben Laurens Kaap, de financiële man. Ik ben Anneke Heijenga, personeel en organisatie. Ik ben Jarret Altenburg, algemeen directeur van dit bedrijf. Nou, wij zijn van de ROC Friese Poort hier in Snits en wij volgen de opleiding detailhandel. Dit is nu ons oudstuderen hier, MBO Fjouwer. En nou ja, wij maken als oudstudeerproject maar wij een winkel opstarten, zelfstandig ondernemer. Wij hebben een liets bedrag van school gekregen. En dat is, daar hebben ze ons mooi geholpen. Nou, van succes, alsjeblieft. Nou ja, maar dat bedrag ben we eigenlijk op zoek naar een pand.
We hebben van alles, van keukengerei tot koeken en alles voor een relatief lage prijs. Iedere maandje verbouwen wij uiteindelijk bij de winkel. Dus het kan best zijn dat wij na een week weg zitten en dat het dan uiteindelijk het zien gesteld is. Dat we dan weer compleet door de producten hebben en dat de klant weer verrast wordt, dat is het doel. Ondernemen, dat is het werkje. Sliep je hem nog wel een beetje? Nou ja, soms wat minder. Maar we zijn heel goed bezig. Vooral deze laatste weken staan we heel goed in de winkel inderdaad. Dit is serieuze business natuurlijk. De winst die bij je eruit haal, die is voor jezelf. En natuurlijk in eerste instantie voor de aandeelhouders. En dus ja, dat motiveert jezelf wel om extra goed je best te doen. Om zo'n goed mogelijk resultaat hieruit te halen. Ja, en waar hel je die producten dan altijd maar weer bij? Ja, dat is vandaar een vraag van mij en weet. Daar kan ik helaas niks over zeggen. Maar het klinkt alweer heel mysterieus. Ja, dit. dat is de ondernemer en ik. Het is net zo dat dit al even een vraag waar je vallen is. Nee, helaas niet. Als je op school een taal leert, kan je na school alle werkwoorden vervoegen. Maar je kan de taal zelf niet spreken en dat is in dit geval ook zo. Je leert op school hoe je een bedrijf moet opzetten, maar als je het in het echt moet gaan doen, dan loop je tegen zoveel dingen aan. Altijd nou eens gewoon een goed draaiend bedrijf wordt. Kan het dan extra wezen dat je gewoon trok in of houdt het daar gewoon weer op? Als het heel goed rint, dan kunnen wij ervoor kiezen om even terug te gaan. Maar ja, dan zitten we natuurlijk weer gewoon op scala. Dus ja, dan moet het wel naar scala of dat moet dan naar scala gebeuren. Ja, dat is echt superleuk en je mag nu echt alles zelf doen. Je hebt niemand die zegt van dit wordt hem niet, jongens. We zijn eigen baas. Ja, in principe ben ik gewoon 3 maanden en dan houden we op. Mocht het heel goed rinnen, dan gaan we even terug.